Hallo allemaal, leuk dat jullie weer kijken naar deze video van Fred Outdoor. Een verzoekvideo, namelijk de eerste hulpkit. Nou, soms ontkom je er niet aan, een ongeluk zit in een klein hoekje. Daarom is het handig als je een eerste hulpkit meeneemt als je op avontuur gaat of je gaat de outdoors in, om voorbereid te zijn op kleine ongelukjes of noodgevallen. Ik laat jullie alles zien op basis van mijn persoonlijke ervaring. Zie het niet als een EHBO-cursus of iets dergelijks. Ik ga jullie ook zeker geen medische handelingen aanleren. Dat zul je toch zelf moeten doen via de gecertificeerde richtlijnen. Ik laat jullie gewoon wat dingetjes, wat handigheidjes zien. En misschien heb je er wat aan voor als je zelf op avontuur gaat. Oké, stel je voor, jullie gaan weer op avontuur in het buitenland indien het weer kan. En je krijgt een medisch ongeval, je bent in the middle of nowhere en je hebt geen eerste hulpkit bij je. Dan kunnen kleine dingetjes die kunnen al grote problemen veroorzaken. Maar stel je voor, je hebt echt een noodgeval en je moet opgehaald worden. Dan kan het even duren. En dan is het echt wel handig als je een eerste hulpkit bij je hebt met de juiste spullen. Allereerst, ik heb een aantal belangrijke punten waar je voor jezelf over na moet denken. Toegankelijkheid. Zorg ervoor dat iedereen weet waar de eerste hulpkit zich bevindt. En dat die snel toegankelijk is wanneer je hem nodig hebt. Herkenbaar voor iedereen. Als zijnde de eerste hulpkit. Deze is rood en er zit een medisch kruis op. Zodoende is die herkenbaar. Oké, de volgende. Super belangrijk. Dat is kennis. Heb je voldoende kennis om de inhoud van je eerste hulpkit te kunnen gebruiken? Nou, ik had het net over inhoud. Wees op de hoogte van wat er allemaal in je tasje zit. Sommige producten die hebben een houdbaarheidsdatum. Check deze zo nu en dan. En vervang indien nodig. Oké, hou het overzichtelijk. Deze kan je uitklappen en ik weet precies waar alles zit. Maar ik wil absoluut niet hoeven grabbelen in een tas. Of de tas helemaal op de kop te hoeven moeten gooien om te vinden wat ik nodig heb. Oké, mijn achterliggende gedachte. 9 van de 10 keer krijg je te maken met een klein pijntje. Zoals een versnee in je vinger, een blaar op je voet of een hoofdpijntje, you name it. Neem daarom voldoende spulletjes mee voor de gewone huistuin- en keukenongelukjes. Want daar krijg je het meest mee te maken. Maar stel je nu eens voor, je krijgt een noodgeval. Dus dan praat je over traumatisch letsel. Worst case scenario. En dan? In Nederland is de gemiddelde aanrijdtijd van hulpdiensten tussen de 15 en de 20 minuten. Dus dat betekent dat als ik nu 112 bel, ik ben hier midden in de bossen. Dat betekent dat ik in ieder geval die 15 en die 20 minuten op mezelf ben. Daarvoor draag ik deze Care Plus package met een persoonlijke aanvulling. Nou, zit ik in het buitenland en is die gemiddelde aanrijdtijd hoger dan die 15 of die 20 minuten. Dus ik zit echt een beetje in de middle of nowhere. Dan neem ik mijn zelf samengestelde EHBO kit mee. Golden hour, het gouden uurtje. Dit is de periode na traumatisch letsel. Dat als je snelle medische afvoer hebt en de juiste medische zorg, dat de kans van overleven het grootst wordt. Maar dit hangt natuurlijk wel af van het letsel. Oké, er kunnen natuurlijk 1001 dingen gebeuren. Maar ik heb voor mezelf en voor jullie een aantal letsels op een rijtje gezet. Waarvan ik denk dat ze reëel zijn. Omdat ze mogelijk kunnen gebeuren in de outdoors. En als je op avontuur bent. Wonden. Er kan natuurlijk van alles gebeuren. Maar denk met name aan snijwonden. We maken gebruik van messen. En je kan jezelf ook verwonden met een mes. Het zij door vermoeidheid, het zij door verkeerde techniek. Maar los daarvan, het kan gebeuren. Je kiest er niet voor. Ik heb het persoonlijk zelf meegemaakt bij iemand in Schotland. Die sneed zichzelf in de duim met een survival mes. En dan heb je toch wel een flinke uitdaging. Botbreuken. Misschien kom je te val. En heb je een rugzak op en vang je je hele gewicht op met je pols. En breek je daarbij je pols. Nou, er zijn er nog wel meer voorbeelden. Botbreuken. Kneuzingen. Misschien kneus je je pols of verzwik je je voet. Dat kan gebeuren. Blaren. Lange afstanden lopen, meerdere dagen of verkeerd schoeisel dragen, dat kan zorgen voor blaren. Brandwonden. Wij maken gebruik van kampvuren en van branders. Denk ook aan kokend water. Als je dat over je heen krijgt, dan heb je toch wel echt een lelijke tweede graads verbranding. Onderkoeling, hypothermie. Heb je te maken met slecht weer, harde wind, veel regen en koud weer. En je kan jezelf niet opwarmen in een shelter of bij een kampvuur, of je kan geen droge kleding aandoen, dan kun je onderkoeld raken. Beten. Nou, ik verwacht echt niet dat ik door een slang word gebeten of zo, maar ik denk wel aan teken.
Dat zijn echt wel hele vervelende dingen. Maar ik denk ook aan muggen. Ziek worden. Nou, dat kan. Je kan iets verkeerds gegeten of gedronken hebben. Of je hebt verminderde weerstand. Dan kun je ziek worden. Uitdroging, dehydratie. Drink in alle tijden voldoende water. Drink je niet voldoende, dan kun je uitgedroogd raken. Vooral met flinke inspanning. Ik had het net over ziek zijn. Ja, als je moet overgeven en dat gaat maar door, dan kun je ook uitgedroogd raken. Koolmonoxidevergiftiging. Nou, we maken gebruik van kachels en branders. Ventileer jij je tentje niet goed en heb je onvoldoende zuurstof, dan kun je dus koolmonoxidevergiftiging krijgen. Maar denk ook aan rookvergiftiging. Bijvoorbeeld bij een kampvuur. Stel je voor, de rook die waait elke keer in je gezicht of je onderkomen in, dan kun je ook een rookvergiftiging krijgen. Hittestuwing. Nou, met name met warm weer. Zorg er altijd voor dat je wat op je hoofd draagt ter bescherming tegen de zon. Maar het hoeft niet per definitie met warm weer. Stel je voor, je moet een flinke inspanning leveren en je bent te warm gekleed, dan kun je ook een hittestuwing oplopen. Bevriezing. Met heel koud weer heb je te maken met bevriezing, frostbite, frostnip. Zorg ervoor dat je altijd je handschoenen aan hebt en je muts op. Ik heb een keer mijn rechteroor bevroren gehad. Dat is echt geen pretje. Oké, we hebben natuurlijk onze eerste hulpkit. Maar het allerbelangrijkste is dat als er wat gebeurt, dat je eerst de hulpdiensten inschakelt. En dat je voorzien bent van de juiste nummers en de juiste manier waarop je ze kan bereiken. Mijn first aid kit voor de 15 tot 20 minuten reactietijd. Dit is de Care Plus Basic First Aid Kit. En ik heb als aanvulling een reddingsdekentje, wat date, en wat paracetamol erbij gedaan. Een goede verbandsschaar. Wat deed. Handschoentjes. Tourniquet. Wat breaklights om in plaats van ongeval te markeren. Face shield voor de mond-op-mond beademing. Noodverband. Snelverband. Snelverbandje. Wat compressiegaasjes. Een rolletje tape. Verbandjes. Beetje Dettol ontsmettingsmiddel. Driekante doek. Een noodslaapzak. Reddingsdekentje. Theezakjes. Wat methelineverband voor brandwonden. En een spalk, Samsplint, met daarbij behorende boekje. Paracetamol. Wat suiker voor in de thee. Pleisters. Wat naaldjes, maar dit moeten eigenlijk pipetnaaldjes zijn voor de blaren. Een pincet. Wat ibuprofen. ORS-zakjes voor de uitdroging. En wat hechtpleistertjes. Ik hoop dat jullie je eigen eerste hulpkit gewoon lekker dicht kunnen laten op de avonturen die jullie gaan doen. Hopelijk hebben jullie er wat aan deze video. En vonden jullie de video leuk?
Doe dan even een duimpje omhoog. Abonneer op Fred Outdoor. En ik zeg stay safe. En hopelijk tot de volgende keer. Tjus.